Robert de Ruyter, gefeliciteerd met deze zwaar bevochten overwinning. Welk gevoel overheerst het meest na afloop van deze wedstrijd? Nou, dat je natuurlijk overwinningen geniet je altijd van. Dus de punten zijn altijd heilig op dit niveau. Maar ik kan ook gewoon genieten van een ploeg die keihard werkt. En dan was het voetbal veelal niet om aan te zien. Lastige omstandigheden, moet ik zeggen. Dat was ook een beetje van twee kanten het verhaal. Maar dan kan je heel veel compenseren met noeste arbeid. En dat hebben mijn jongens zeer zeker laten zien vandaag. In de eerste helft, FC Lisse, geen enkel schot op doel. Toen dacht ik, nou, dit wordt er eentje. Ja, een verliespartij bedoel ik dus. Het was sowieso een hele trage ambulance, of nee, geen ambulance, maar wel een brancard. Een hoop blessure, behandelingen, wissels. Wederzijds weinig kansen, want ook mijn keeper heeft niet of nauwelijks wat te doen gehad. Dus het was lastig. En dan word ik aan de ene kant moedeloos, maar aan de andere kant vond ik dat we in de organisatie goed stonden en dat we ook weinig weggaven. En dan weet je dat één verschil wel drie punten oplevert. En niet dat we daar altijd op spelen, want ik wil ook het publiek vermaken en ik wil ook aanvallen en ik wil ook vijf goals maken elke week. Maar je moet ook realistisch zijn. We moeten ook realistisch zijn. En de goede die gaat eraf met een blessure al redelijk vroeg in de wedstrijd. Dan komt Aviboa, weer een jongen van 20 die op dit niveau moet acteren. Die het overigens zeer behoorlijk heeft gedaan. Je merkt dat Rodi hartstikke lastig heeft. Maar goed, moet kilometers maken, moet in zichzelf blijven geloven. Er zijn gewoon weinig jongens die onder de 23 op dit niveau wekelijks acteren. Bij Jong Sparta, en dan weet je ook gelijk op welk niveau je dan acteert. Dus ik ben hartstikke trots. Als ik zie hoe Kevin van der Zwet zich doorontwikkelt, bizar. En als dan ook wedstrijden tegen GVV thuis en Kozakkenboys thuis punten op gaan leveren. Dan ben ik een trotse trainer.